De Rie van Steert heeft dat in een brief wittelitten aan het ministerie van Economische Zaken en aan de NAM. Staatssecretaris Veilbrief maakt begin maart bekend dat hij de NAM voor eerst geen toestemming jouwt om de gas te boren onder het waard bij Te Naart. De Rie van Steert zei nou dat de staatssecretaris een definitieve beslissing nemen moet hier. En omdat dat net gebeurd is, moet het ministerie nou €250 per dag betalen aan de NAM. En dat kan oprennen tot een maximum van zo'n €30.000. De NAM had intussen nieuwe gegevens aanleveren bij het ministerie. En die moet nog beoordeeld worden door het staatstoezicht op de mijnen, onderzoeksbureau TNO en de Mijnraad. Een woordvoerder van het ministerie zei dat er op dit stuit het werken wordt aan een definitieve ja of nee van gaswinning bij Te Naart. Maar op welke termijn die beslissing genomen wordt, ja, dat is nog net duidelijk. On die tijd gaat er dus €250 per dag van het ministerie naar de NAM. Ja, als ze echt wekker lezen van zo'n bedrag in Den Haag,